Hallo Jess. Goedemiddag inmiddels. Deze video heet de reprimande voor Klaas. Ik weet al wat je hebt gedaan, jongen. Stiekem een beetje de hele tribe op zijn kop zetten. Stiekem een beetje de hele tribe een nieuwe groep maken en mij er geen lid van maken. Maar dat is niet de bedoeling. Grapje lieverd. Ik ben helemaal in awe. Mijn moeder appt mij vanmorgen. Ja, je hebt al je Facebook berichts gelezen, maar heb je ook al op je bankrekening gekeken? Ik zo, nee. Ik kijk er. Allemaal transacties. Echt superveel. Ik zo, hè? Ik heb toch helemaal niet jullie gevraagd om mij weer geld over te maken of zo? Ik heb toch niet gevraagd om geld? Huh, wat? Hallootjes. Als je net kon kijken, ik zit net... heel verhaal te houden. Het is natuurlijk live, dus dat is niet heel handig. Anyway, midden in het verhaal val je dan gewoon even. Dus ik zat echt al die transacties te kijken. Ik dacht, ik heb er toch helemaal niet om gevraagd. Hoe kan dat nou? En ik kijk naar wat erbij staat. En iedereen heeft dezelfde omschrijving. Vliegtickets. Yes and more, please. Vliegtickets. Yes and more, please. Vliegtickets. Yes and more, please. En ik moest huilen en ik dacht, hoe kan dat nou? En ik dacht, moedertje, heb jij stiekem iets in je schild gevoerd? Maar het was niet mijn moedertje. En mijn moeder zei, nee, dat was Klaas. Die heeft gisteren de hele dag zitten chatten met iedereen. Die heeft iedereen zo graag gekregen om jou te steunen en jou te helpen. En ik voelde me echt zo supported. En nog steeds, ik moet het echt nog binnen laten komen, maar... Precies wat blijkbaar volgens mij de intentie was, is gewoon, ook al is het dus maar een heel klein bedrag. Sommigen maken een euro over, sommigen 4 euro, sommigen veel meer, maar dat maakt helemaal niet uit. En dat maakt ook wel uit, maar gewoon, ik ben dankbaar voor alle kleine bedragjes. En dat er zoveel transacties waren. En ik moest helemaal scrollen, echt zo wow. En het voelde echt zoals sparks of light, zeg maar. Dat jullie mij gewoon helpen. Daar ben ik zo dankbaar voor. Dat ik niet alleen ben. Dat is ook wat ik ook te leren heb. Dat ik het niet allemaal alleen hoef te doen. En dat ik jullie hulp mag ontvangen. En hulp van iedereen mag ontvangen. En blijkbaar als ik jarig ben, durf ik dus me verder te openen. Om te ontvangen. Want dan is het maatschappelijk verantwoord om te ontvangen. Hoe zeg je dat? Dan is het normaal. Dan mag je, als je jarig bent, dan mag je cadeautjes ontvangen. Als je jarig bent, dan mag je in het middelpunt van de belangstelling staan. Als ik jarig ben, dan durf ik mijn hele Facebook te bombarderen met hoe fucking awesome ik ben en hoe fucking awesome de tribe is. Als ik jarig ben, dan open ik mij energetisch om cadeautjes te ontvangen van jullie en van alle mensen. Dus dat is zo'n les voor mij van hoezo moet ik jarig zijn... Hoezo moet ik jarig zijn om te mogen ontvangen? We mogen elke dag zoveel ontvangen. En, maar toch, jarig zijn helpt om even weer in die space te komen. Die ene speciale dag waarin het even weer een level up mag. Nog meer, yes and more please. Hoeveel kan ik ontvangen? En ja, ik heb de afgelopen maanden weer zo verlangd om dus die reis te maken. En zo eraan getwijfeld. Mag dat wel? Ben ik dat wel waard? Is dat nou echt nodig? Moet dat nou, Chris? En... Ja, jullie helpen mij zo om te voelen dat het mag. En te voelen dat ik zo loved ben door the universe. En ik zag ook zo van, ja, kan ik het universum toestaan om jullie te gebruiken in a good way, zeg maar, om mij liefde te geven. Dus the universe works in mysterious ways. Dus het komt van plekken waar je het niet verwacht. Het komt in vormen en manieren waarop je het niet verwacht. Dus ben ik bereid om te ontvangen van alles en iedereen. Klein en groot. En ook dus van jullie weer te ontvangen. Dat had ik niet eens zelf kunnen bedenken. Dat ik jullie weer om hulp zou kunnen vragen. Want jullie hebben mij zo geholpen al het hele jaar door. En jullie zijn gewoon mijn matties. Maar ja, mijn matties mag ik juist ook gewoon om hulp vragen. En het universum wil mij helpen om naar Thailand of naar Bali of wherever te gaan. Om dat vliegticket te betalen. En nu hebben we dus gewoon genoeg geld om een heenticket en een terugticket te betalen. Dankzij jullie. En alleen van jullie al heb ik, denk ik, dus iets van 500 euro aan cadeautjes ontvangen. Echt zoveel. Jullie hebben gewoon samen ervoor gezorgd dat ik ook weer thuis kom straks. Letterlijk. Dat is zo symbolisch.
ik heb gezegd, ik ga het vliegticket heen betalen. En dan zit ik daar op Bali. En jullie zeggen samen symbolisch, ja maar Chris, wij willen wel dat je ook weer thuis komt. Dus dankzij jullie. Jullie hebben gewoon het vliegticket naar huis betaald. Hebben jullie gewoon gedaan. Dus dankjewel daarvoor. Dank jullie wel dat jullie in mij geloven, dat jullie mij ontvangen. Ja, Klaas Koster, daar ben je. Volgens mij kom jij net online. Je moet even straks deze video terugkijken. Maar het is dus een reprimande, jongen. Dat jij stiekem een hele sexy Soul Tribe op zijn kop hebt gezet. En een geheime groep hebt gemaakt waar je mij niet lid van hebt gemaakt. Nee, maar goed, in deze video heb ik heb alles al gedeeld. Ik was eigenlijk een beetje klaar. Maar je moet hem zo maar even terugkijken. Maar lieverd. Oh, dankjewel dat je mij laat voelen hoe het is om geliefd te zijn. Om liefde te ontvangen. En dat ik niet alleen ben. En iedere keer trappen we er weer in. Gaat dat hoofdje weer aan de haal. En die gaat denken, dat lieve egootje gaat denken dat we het allemaal in ons eentje moeten gaan zitten doen. En dan wordt het allemaal heel zwaar en ingewikkeld. Maar als het tribe iets is, dan is het een plek waar we elkaar supporten. En waar ik ook support mag ontvangen van jullie. Want we doen het samen. En ik heb jullie nodig. En we hebben elkaar nodig om elkaar te blijven herinneren dat we het waard zijn om liefde te ontvangen. Want dat zit er zo diep ingehakt. Dat gevoel van onwaardigheid. Het is gewoon heel dat cliché, symbolische, weet ik veel, bijbelverhaal van dat we uit het paradijs gevallen zijn omdat we schuldig zijn. Maar we zijn niet slecht. We zijn eventjes wel gewoon samen 2000 jaar christendom aan het transformeren hier. Dus oké, het is niet erg dat we af en toe even vergeten dat we levenswezens van liefde zijn en dat we het waard zijn om liefde te ontvangen. Dus daarom moeten we samenkomen. En ik zie ons echt als tribe zo staan in een cirkel, elkaars handen vasthoudend. We are in this together and we need each other so, so much. And I need you so, so much. Want ik vergeet het ook nog steeds. Elke dag weer. En ik heb elke dag weer nodig om het te horen. Ja, eigenlijk wel. En daar kan ik me ook schuldig over voelen. Van nou, dat moet je niet buiten jezelf zoeken. Je moet alles in jezelf zoeken. Laten we lekker spiritueel verantwoord doen, zeg. Jezus man, God op. Ik wil helemaal niet alles in mezelf zoeken. Tuurlijk, ik moet van mezelf houden. En altijd buiten mezelf graaien is niet het antwoord. Maar we hebben elkaar nodig. Ik heb het gewoon nodig om te horen dat ik waardevol ben. En dat is oké, om dat nodig te hebben. My God. Ja, dus oh, ik voel me zo gedragen en geliefd door jullie. Had ik dat al gezegd? Zal ik het nog een keer zeggen? We are in this together. En ik voel ook zo die lemniscaatbeweging. Dus van relateren, zeg maar. Als je dus in een relatie bent, wat voor relatie dan ook. Een andere kosmische, magische liefdesrelatie zal ik later wel meer over vertellen. Maar het is een lemniscaat. En ik geef en ik stort mezelf helemaal uit over jullie. En ik deel en ik deel en ik deel. En ik kom van jullie weer terug in de vorm van geld, van nieuwe leden voor de tribe die een lidmaatschap betalen, maar ook in de vorm van liefde en hulp. En mensen die zeggen, Chris, ik ga je bericht delen. En mensen die zeggen, Chris, ik ga een hele Facebookgroep oprichten om donaties voor jou in te zamelen. Like, oh my god, I need that, I need your help. Oh. En dan komen we dus in één grote organische stroom van geven en ontvangen. En dan wordt het dus die vortex, zo'n energetische funnel waarin we allemaal in die trilling mee kunnen naar een hoger level van liefde. Jij geeft aan mij, ik geef aan jou en we samen gaan we al die shit, die hellhole hier op aarde transformeren naar liefde. En samen weer geloven dat we het waard zijn om liefde te ontvangen. Like, oh my god. Oh, en nu heb ik een videogesprek gemist, want ik zou gaan bellen met Rens. Rens, ik zie je. Ik kom er nu aan. Ik ga nu ophangen. Dag lieve schatjes. Dank je, dank je, dank je, dank je, dank je, dank je.